Zo, wat de jaarstukken zijn allemaal, dat zijn niet vol. Nou, dat is nou de lucht van die stuk. Ja, dat staat in de avond op. Nog bij. Nee, en ook voor de
لأن الأسرة مهم جدا مش إلا علشان الأولاد يعيشوا علشان الشمال Terug op fiets, man. Maar een bal doen. Ze is langer wel goed. Dai, prego. Andiamo a mostrare qualche consiglio.
11, 12 euros. Where do they come Here's from? more. Hier gaan we hier is geen afval. Ja. Ik zing alles. Hè. Ik zing allemaal weer bekende mensen.